zijn voor hem een grote speelhal. Axel, iets wat je nog moet weten, ik zal je niet vergeten. Ellen is altijd goed gezien. Van haar mag alles in het water zien. Tekenen, dat doet ze graag. Ze is tegen de klaar. Pizza. Eet ze met veel plezier. Een hond is haar lievelingsdier. Badminton, dat is zo cool. Samen met haar is de toppenboel. Lasagne is boven haar lievelingsleven. Haar ogen is superbruin. Ze speelt graag in de tuin. Dat is de vast nooit vergeten. Haar lievelingskleur is blauw. En één is haar lievelingsdeel. Eén te zien doet haar heel veel plezier. Als er één te sterren is ze in de rand. Iets wat we Jana niet moeten leren, is hoe je goed moet acteren. Ze vertelt graag moppen, haar vlak is ook niet te stoppen. Ze houdt van de dolfijn en de zwemmen zal pas fijn zijn. Spaghetti eet ze met een kilo. Tegen Jana ga je alleen maar zeggen, bravo. Laurens is een goede man. Hij is van iedereen een kameraad. Voetballen doet hij graag, daarom heeft hij altijd een lege maag. Piano spelen en muziek is bij hem altijd uniek. Pizza lust hij wel en een stukje neus, maar wel. Zwaar gaat tekenen als de beste, dat hoeven we zeker niet meer te zeggen. Knopjes gaan bij hem altijd in. Met hem kun je een goed gesprek beginnen. Badjas, dat is een soort. En zijn lievelingsdier is dat soort. Zijn bijna sushi en is nu sarushi. Jan is de naam van mijn vriend. Hij is een heel goed vriend. Hij is stoer, maar altijd blij. Hij is een goede kameraad van mij. Hij is over WO veel kennis en speelt niet graag tennis. Hij is mooi bij het haar en staat altijd voor je klaar. Matthias heeft ouders op het draaipaard en speelt heel veel tijd. Zijn lievelingskleur is rood en is zo 1,50 meter groot. Hij eet graag spaghetti, daardoor wordt hij altijd happy. Zijn lievelingsdier is de schorpioen en is een echte tenniskampioen. Faisal is een goede vriend. Misschien houdt hij wel van een schermende vriend. Kaarten kan hij supergoed en daarom heeft hij soms ook pijn aan zijn voet. Faisal vertelt graag moppen en hij speelt niet graag met de buitenpoppen. Hij eet graag frieten, dat is hij zeker niet. Dit is Dries. Hij doet aan atletiek. Hij kent zelfs van goede muziek. Zijn lievelingskleur is blauw, die kleur draagt hij gauw. Zijn lievelingseten zijn frieten en een curryworstje erbij is hij wel liefde. Wat mayonaise en ketchup erbij, dat allemaal maakt hem geweldig lekker. Timo is goed in tekenen en houdt heel veel van rekenen. Koken is zijn specialiteit, dat doet hij in zijn vrije tijd. Blauw is zijn lievelingskleur en hij heeft elke dag een doel in beurs. Hij is naar Amerika geweest en heeft daar waarschijnlijk goed gefeest. Simana kan goed gymnastiek, want ze kan goed staan op een elastiek. Haar lievelingsdier is een konijn, en natuurlijk ook een dolfijn. Ze eet haar vrouw, haar lievelingsdier is paard. Iemand is echt een queen, die brandt ik. Zo weer, als ze lacht, lacht iedereen mee. Ze is precies de lachqueen. In dansen is ze de beste en is er nooit iemand beste. Haar lievelingskleur is lichtgroen en ze wil later heel gewoon. Behulpzaam is ze altijd en van haar bezittingen is ze nooit vers. Hier is Clara de kleine mens. Haar judo wil ze zeker niet kwijt. Ze doet op de ziekvol, maar ze eet heel veel. Paard is haar lievelingskleur, daardoor krijgt ze een goede bus. Dit was de laatste op de naam van haar klassieke gitaar. Onze Jana is een echt lakbeer. Lachend kan ze om het niet. Frieten zijn haar lievelingseten, daarmee heeft ze wel gegeven. Rood is haar lievelingskleur en ze heeft elke dag een goede smeur. Daarom Jana, wil ik je nooit meer missen. Ik zal je nooit uit mijn geheugen missen. Joke is heel leuk, ze lacht zich soms een deuk. Ze heeft niet veel bijnamen, ze speelt ze vaak samen. Haar lievelingsdieren zijn dolfijnen,
hardloop van konijnen. Een hobby van haar is de tekenschool, en zelf is haar school. Mari is een leuke meid. Ze houdt van koperij. Een goede steek geven is een nummer 1. Daar kan niemand overheen. Een konijn is